Hallo. Goeie. Ik ben van hier, van Omroep Friesland. Zo. En we hadden de vraag, wat hing er bij jou boven de bank? Oh, bliksem. Ja, ik woon hier maar tijdelijk dus. Oh, Nou, niet zoveel. nee. Nee? Nou, nee joh. Ja, ik kan wel kijken. Oké, nou, graag. Ik bedoel maar, ja, ik zie het programma wel eens. Ik heb ook geen bank trouwens. Oh, Nou, dan hangt, ja, dat schilderijtje van vroeger nog. oh ja. Dus. En ik woon hier maar tijdelijk, want deze huizen worden afgebroken. In mei begin, ja, zoiets. En dan ga ik weer iets anders. Oké. Ben ik mezelf boer geweest mijn leven lang. Ja, Nou, en ja, ik vind huizen een beetje te duur op het ogenblik. oké. En zo kan je dan in het dak om te wonen? Ja, ik zat eerst in Lemmer. Lemmer ook aan het strand daar. Nou, toen zat ik tijdelijk ergens anders nog weer en dan zit ik hier. Dus heel ingewikkeld, maar ja, het is een beetje een oefening, een militaire oefening. Je komt nog eens ergens en je bent altijd inpakken, maar zoveel spullen heb ik niet. Een bank, weet je wel, een televisie, wasmachine, koelkast, dat is het belangrijkste. En maar joh, ben je altijd boer? Ja, nou ja, de boerderij is, daar ben ik nog bezig om af te handelen. Dat laatste technisch nog, weet je wel. Oké. Maar ik ben wel mijn leven lang boer geweest, ja. En dat ben je aan het verkepen nou, de plaats? Dat is verkocht door de buurman. Oké. Want waar kom je bij dan? Emmeloord. Oh, maar waarom ging je gewoon dan net in een normaal huis? Nou, in de toekomst ben ik nog wat bezig. En, Dus. en hij je oors nog vrouw bij en dat soort dingen? Nee, ja, een dochter heb ik. Die woont in Amsterdam. Ja. Dus. Maar een happy single op het ogenblik. Happy single. Dus. En je hebt er wat boesdoeken te droegen? Ja. Ja. Boerenzuiddoek, hè? Ja. Maar hij heeft een beetje wat een paarse neus. Ja, hoe dat komt, die is verbrand geweest en bevroren geweest. Oh, echt? Ja, ik heb de dokter gevraagd. Hij zegt, een goede bloedsomloop. Ja, maar er zijn er meer mensen die dat hebben, toch? Ja, weet ik uit het. Tenminste, ja, ik let er wel eens op, maar... Ja. De dokter wist net... Die man heb hier eerst gewoon, Oh. hiervoor. Ik kom altijd kijken of de post komt. Oh, zo. Post is. Oh ja. Nou ja, die rode neus is wat. Maar ik heb er geen last van, dus. Nou ja, dat is goed.